Ja, voorhand prinsenraden, prinsen, prinsessen, artiesten. Voor gewoon dadelijk dan de herringbeester uit Borges. Maar eerst even naar de Prinsengarde Heerlen, Prinsengarde Corrievallum. Prins Karel onder Ierse, kom even naar vuren. En dan doen we meteen ook even de carnavalsvereniging uit Gebroek, want die had een prinsenpaar. Dat is tegenwoordig, dat is fantastisch. Mag ik dat gebeuren steeds meer? Prins en prinses? Het hangt allemaal een microfoon. Ja. Alles aan de microfoon. Nou, beginnen we even met Prinsengarde Corrievallum, Prins Kelder onder Ierse. Ja. Kelder, wat had ze een schöne naam? Ja, dankjewel. Waar komt dat vandaan? Is dat Polen, Hoensbroek? Ierland. Komt het vandaan. Maar ik ben gewoon Nederlands. Gewoon in, ja, oké. Ja. Wat leuk, man. En dan hou ik het even Nederlands. Want als ik plat ga kallen tegen je, schiet dat natuurlijk niet aangehopen. Ja, dat was moeilijk. Nee, oké. Hey, overal plichtpleging natuurlijk, de hele carnaval. Prins Keldonder Ierste. Fantastisch. Leuk is dat, man. Ja, leuk. Hoe bevalt het je allemaal? Ben je het mee aan het maken? Ben je dan beleven? Ja, is mooi. Je laat gewoon op je afkomen en je ziet wel wat er gebeurt, hè? Ja, nee, precies. Je wordt gewoon door je adjudant neergezet. Wie is je adjudant? Jos en Edwin. 2 adjudanten? Ja. Mag wat kosten, hè? Ja. Rijke Ik carnaval. ben nog een moeilijk geval, dus... Hoezo? Vertel. Ik sloop nog wel eens dingen. Ai. Jongens, let even op. Hij sloopt nog alles dingen. Ja, hou je het hier wel heel alsjeblieft. Ja, ik doe mijn best. Ja, nee, oké, prima. Ja, goed. Wil je nog iets zeggen tegen iemand? Wil je iemand nog de groeten doen? Dit is een leuk medium misschien daarvoor. Ik wil nog medailles hier uitdelen aan jullie. Sorry? Ik wil nog medailles aan jullie uitdelen. Hij wil medailles aan ons uitdelen. Dat kan natuurlijk altijd. En dan maken we ruim tijd vuur om dat goed te kunnen doen. Altijd ruim tijd voor medaille. Je moet de patch af? Ik ga de patch af. Ja, oké. Zo. Allebei de patch af. Door de knieën. Door de knieën. Het is een soortement van gymnastiek wat we hier meemaken. Fantastisch. Dat is Roger, dank je. Dankjewel, kerel. Ik ben Prins Marek de Eerste, dankjewel. Dankjewel, ja. En nu moet ik even nog Arno naar vuren roepen. Even kijken waar Arno is. Arno is volgens mij... daar komt Arno. Ja. Arno krijgt ook in orde. Ja, precies. Ook een dikke... Ja, zeker, tuurlijk. Door de knietjes. Maar daar hoeft geen padje af te doen. Nee. Daar hoeft geen padje... Dat is fijn, dat is handig. Dankjewel. En dan gaat voor... En dan wens we natuurlijk ook een fantastische vastelovend. En dan had we nog een hoogheid, een hooglustigheid, een hooglustig paar. Ja, precies. Bij ons. Kom eens even naar vuren. Een prinsenpaar uit Gebroek. We moeten eens even kijken wie geweldig dat uitziet. Roger, ik zal het even maar beschrijven, want ik ga nog 5% zicht. Ja, precies. Vertel eens wat in die 4% zit. Maar ze zien er fantastisch uit. Ze zijn allemaal heel mooi uitgedost. En de prinses had ook een sjerp op, waar de naam ook goed op staat, van de Bistrojanen. Ja, dus de carnavalsvereniging. Ja, dus prinses Peggy het Ierste, hoor. Ja, Peggy de Ierste. Ja, het Ierste, toch? Peggy het Ierste. En door prins... Even kijken, dat zie ik even niet. God, neem ik 0%. André, zie je ze? Ik was André de Ierste. Prins André de Ierste, prinses Peggy de Ierste. Ja. Helemaal geweldig. En ook getrouwd samen, of dat niet? Nee, we zijn niet getrouwd. We wonen wel samen. Dus eigenlijk moet er nu gaat gewoon gebeuren, begreep ik. Nee, nog niet. Kunnen die gewoon niet motiveren? Nee, doe nog niet. Ja, maar dan zou hij wel al prins uitgebroken werden. Die wel een prinsessenpaar. Die wel, zeg maar, het gecombineerd had. Want dan hoeft ze maar 1 keer een feestje te houden. En dan had direct de receptie, de prinsenreceptie. Het huwelijk, allemaal voor en een prijs. En de ganse vereniging had dat gesponsord. Dat is geweldig. Collins met het bestuur, zou ik zeggen. Ja. Maar ja, dat ging niet meer. Het is al afgelopen. Ja, precies. Hey, voor wens ook een hele fijne vastelovend. Als misschien aanstaand bruidspaar. Ja, Peggy, we proberen maar voor je. Hè? Ik bedoel, we kennen ook niet meer dan dat. Je weet het nooit. Maar ik wil even weten welke optochten je duur nog met drieën. Zaterdag de kinderoptocht in Hoensbroek en maandag de grote optocht in Hoensbroek. Okay. En de grote optocht in Heerlen laten jullie fijn voorbij gaan. Ja, Hoensbroek is Hoensbroek, hè. Kijk, dat is de richtige spirit. Heel goed. En dan zal ik het dreimaal krachtig opgebroek. Adolf! Dreimaal krachtig gebroek. Adolf! En nog een keer gebroek. Adolf! Schöne vastelovend. Dank jullie wel. André en Peggy, dankjewel. En natuurlijk leuk ook dat voor je de rij wordt. carnavalsvereniging van u natuurlijk. Goedjes. Maar allemaal een laaf. Peggy, fijne vastelovend.